Deze challenge zullen Willem en ik een uren lang suppen. De persoon die het meeste afval in het water helpt, die wint. De verliezer die krijgt al het afval voor winnen. En woes. Woes. Oh, die wint. Woes. Waarom is het zo snel? Vaar nou eens even een beetje stroom aan. Is het slim hoor. Woes. Oh, die gewoon een hele workout. Wat Jennifer net weet, is dat ik stiekem het afval van Groen in een boezendier ga. En ik ga eigenlijk nog een stuk koud van mijn moeder. Als ik krek even een stukje verder ben, gooi ik dat in het water. En dan pak ik het op en doe ik, wow, ik kan wat voelen. Ik ga even aanmoedigen van die mensen op de fiets. Die nou even een cola blikje wegsmieten, dan kan ik die pakken. Oh, sure, afval. Hij heeft iets, hij heeft iets. Ik zie wel dat hij wat heeft. Oh! Ik zie wat. Oh ja, Willem en ik krijgen onderwijs echt nog orenopdrachten. Ik woon in mijn blauwe bakje. Maak je ons de beurt een wit krab. Maak het wit sub erin. Ik verlies hem maar 4 minuten lang. Maar 1 handbroeken bij het peddelen. Jennifer begint. Ik vind dit echt super leuk om te doen. Deze subplank is echt super deluxe. Ik denk dat als we wakker ergens optellen, dat we niet komen op een subtotaal van crackmix. Dus neem mij, ik wil de Frieske submarine. 4 uur, ik heb een sub. Dit wetter, wie het maar zo warm als een subtropisch zwemparadijs. Willem, Ja? de challenge verleen. Do! Ja. Mooi, dan moest maar 1 hand peddelen. Ik ben nog maar in een haan peddelen. Haan stonden. Net jerp. Do. Ja, do. Maar die plastic poetsje, die stoot in het wetter gooit, hè? Weet je wel wat er maar gebeurt als je de plastic poetsje in het wetter gooit? Dat breekt al in duizenden lietse stikjes. En dat nemen ze microplastic. En dat microplastic gaat overal in zitten. En dat is natuurlijk niet goed voor de beesten en voor de natuur. Dus volgende keer ga dat plastic poetsje lekker bij hier en gooi dat in een afvalbak en gooi dat net in de veert. Haha, blikkie. Niks. Nou, Jenny, ze staat eens even onder die bak. Geer beide tegelijk op 1 voet staan. Degene die het langste steen bloedt, maar 4 items uit de oorzien aanpakken. Nee, dit gaat niet goed. Oh, wie voelt het? Ik moet eerst even zo staan. Nee, dit komt niet. Dit gaat op een kop verkeerd. Dit ken het. Ik ken dit net. Willem, test zo dit? Nee, ik wil het natuurlijk echt net. Ik wil er net in. Ik wil er echt net in. Want dan kom ik er naar uit en dan krijg ik het koud en dan is me de hele dag naar de kloppen. Kom maar die afvalbak. Overnuppen. Nou! Die maak ik nog wel. Een stuk plastic. Tja. Nou, het wetter is dus best wel skin en dat komt omdat er hier in Lauwert een bootje elke morgen door de graven gaat om alle rotsen op te halen. De gemeente Ljouwert had een eigen droegafvalboot, de Jiskeflat. Goeie namen. Bij deze boot halen ze alle dagen afval uit het wetter. In de simmer worden de graven van Ljouwert extra in de gaten houden, want dan binnen er meer bootjes op het wetter en dat betekent meer rommel. Naast afval worden ook wolkouders fietsen en scooters uit het wetter fisken. En nee, dan haak ik het net over wetterscooters of wetterfietsen. Schatting is dat er jaarlijks meer dan 10.000 kilo afval uit het wetter hebben wordt in gemeente Ljouwert. En dat is best een soort. Jennifer en Vries. Willem Rijtsma. Wie staat de kleef? Wie staat de kleef? 3, 2, 1. Godver, heel, wat is dit? Oh, het zit hier lekker, het zit hier. Wat is dit? Wat vind je dit?
Wat? Stuk eruit. Oh ja, dat is afvalwetten. Oh, die werken, zit die werken. Nou, is dat nou een leuke video? Like en abonneer. En ja, Stoot het even op. ik roep meteen op, maar het enige wat ik zie is wel, smiet het gewoon net weer in het wetter. Dan hoeven wij dit net weer te doen. Inderdaad. Ja. Gooi gewoon in een afvalbak, net in het wetter. Like en abonneer. En tot de volgende keer. Doei. Oh, wat weer smarrig.